Ah, goeie. Hi. Wat is het dan? Ik kijk even wat nieuws tussen zit. Wat nieuws? Ja, het verandert nog wel eens even wat hier ligt. Ja, want is het van die? Nee, het is van mensen die hier wonen. Ik ben toevallig een keer achtergekomen met een survivaltocht. Kwamen we hier tussendoor en ik dacht, dan kan ik wel eens even gaan kijken. Even struinen. Ja, Ja. hartstikke leuk. Want wat had hier al hè? Dat zijn eigenlijk wat tweedehands spulletjes. En ja, dat kan je dan in een melkbusje, die staat daar. Dan kan je het geld erin doen. Kepers vaak wat? Als ik wat leuk zie, dan neem ik dat mee, ja. Ja, wat had je al hier al gekocht? Het zijn voornamelijk vaasjes of dingetjes waar lichtjes in kunnen. Of, nou ja, zoals dit, dat maken ze dan samen. Dus ja, ik vind dat hartstikke leuk. Want zo volle winkels hebben we hier direct net nemen, mij. Nee, klopt. Het is altijd wel met de auto op pad. Als je wat wil, ja. En leuke priesjes of? Ja, het is hartstikke goedkoop allemaal. Dus ja, dat doen ze goed. Kepers graag tweedehands? Ja, ik vind dat wel hartstikke leuk. Mijn zusje heeft ook een winkeltje tweedehands. Dus ja, ik ben er wel fan van, ja. Ja, en brengt zelfs ook wat voort? Ja, naar kringloopwinkel wel. Ja, dat is, ja, het is mooi voor, dat het weer herbruikt kan worden, toch? Dat iemand anders er blij van kan worden. Dus hartstikke leuk. Sinds je het mooi nemen, wat doet het? Nou, ik vind dit wel heel leuk eruit zien. Het zomers, lente bedoel ik. Dus nou, hartstikke leuk voor op tafel. Zit er een priesje bij? $3,50. Is dat oké? Ja, vind ik wel, ja. Ja. En dat potje kan je daarna wel weer hergebruiken, toch? Dus ja, zo gaat dat. Wat of zelfs in duister limmen? Ik werk in de thuiszorg. Dus ja, daar kom je ook heel veel van zulke soort dingen tegen bij die oude mensjes. Dus dit is wel, ja, ik vind het hartstikke leuk. En je het even een vrije dag? Ja, klopt. Vrijdags dan, nou, mijn zoontje die kan dan niet naar een opvang toe. Dus dan heb ik een verplichte vrijdag. Verplicht even struinen. Ja, mooi toch? Dat is wel leuk, toch? Ja, zeker. Ja. Dus ik kan je ook goed vertrouwen. Ja, nou, hij zit wel goed vast. Hoor. Geniet er nog even van. Ja, bedankt.